hier zien we ze allemaal. Ja, dat klopt. Kijk nou toch eens wat een rijkdom. Jazeker, toen over 40 jaar getrouwd. En toen wilden ze een foto maken en een ganse fotoshoot worden uiteindelijk in ieder geval. Ja. En wie is Elvie en wie is Dat is Andrea? Elvie. Dat is de man, Joost is de man van Elvie. Dat is Andrea, met de man is Mark. En dat is Nick, is de oudste van hem. En dat is Evie, dat is het jongste van hem. En dit die zijn van Elvie, dat is Fem en Isa. Die foto is al nog Ja, is alweer ruim 3,5 jaar. 3 jaar geleden. Oké, dus ze hebben nog geen rebuïs. Nee. Maar ze komen geren, dus... Is dit dan een soort van Hof van Ede? Zo kinderen opnemen, ja. Of dat gewoon, ja. het scheppingsverhaal? Of gewoon, ja. Ja, de keer erbij dubbelt dat die mevrouw een douche hoor. Ja. Ja, dat is ook een lamp eigenlijk. Joh. Dat is een lampje insteken, ja. God. Ja, hier zit nog van alles, dat wat steken. Ja, en er staat een spreuk, hè. Goed eten en geen hezien. Dat is wel mijn man. Ik hoorde een workshop, dat kon ik doen, en ik wist niet wat ik op zo'n badder moest schrijven. En mijn man zag dat immer als spreuk, mijn man wordt het oudste van 11. En die zei immer, goed eten en geen Jezus. Dan was het tevreden, als we vergeerd horen. Hè. Nou ja, en goed gegeten houden, dan wordt het goed. Maar dat zien eigenlijk, dat zien van die spreuken, er zit wel heel veel in. Hè? Ja, eigenlijk ja. staat er ook gewoon van, geniet van de kleine dingen in het leven. ook. Dat is... Als we allemaal doorhoren, dan wordt het goed. Ja. Want we doen ook altijd, Oh ja. was de jaardienst van haar gedaan. En dan ook van de papa en de broer samen. En dat komt voor allemaal samen bij mijn zussen en zorgboerderie. En dat is echt dan gezellig. En allemaal die kinderen en die kleinkinderen wilden van, hè. De kleinetjes, alles te bieden. Hè. Ja. En dat is echt, dat willen we vroeger altijd volhouden. Dat is leuk. Dit is ook wel echt een fantastische foto. Dat zijn mijn ouders. Achter dich, match. Ja, jong. Ik stuur dich van de hot naar haar. Excuus ervoor. Ja, de man werkte dan bij een boer in Waalse. Wie dat toen ging, hè. Vroeger ga ik naar de school werken. En mijn papa natuurlijk dat ze ook klaar hoor. En die hier even met helpen, hè, dat ze wat moesten doen. En toen liggen ze nog echt de keu, dus de puur bij een bingen, dat ze niet wegliepen. Hè. Ah ja. Echt nog het melkje met de hand, ja. Ja. Maar dan ging de mam even helpen, want dan wou ze dat er ook eerder aan de ja. eten zoet. Nee, de vrienden ze nog. Hè. Oh, toen vrienden ze ja, nog? Ja, dat waren de jonge jaren, ja. Ja, dus in die tijd mocht je ook niet veel dichterbij komen. Nee, dan En die woonde tegenover één, die waren buren van één. Ja, geweldig. de man was het oudste van 11 en de papa het oudste van 8. En ja. in Welsde. Mariegroot. Een Merkgroot. Dus die werken in de Waalse. En Waalse werken ze bij de boeren, ja. Ja, dat was vroeger, naar de school werken. Ja. Hey, en die man, daar is net over, hè? Daar had je een jaardienst voor gehad? Ja. Oh, toch 10 dagen, ja. Ja, ze waren toch even over de 80 en is ze krank geworden. Maar die waren echt levensgenieter. Ja? Ja, ze meenden nog altijd dat ze beter worden. Maar voor wie zit dat ze ermee moest beter worden. Maar helaas, met jou zo in de moed, hè. Ach, kijk nog eens vergeten of er nog gaat opzakken tegen de dokter. Hè. Ja. Kijk nog eens in een la. Ja. Tot het laatste positief, ja. Bewonderenswaardig. Ja. En ze willen ons niet loslaten, hè. Ze willen hier erbij blijven. Ja. Door een echte moederkloek. Ja. Ja, dat is dan lastig om zo'n rijkdom te hebben en om dat dan los te laten. Ja. Ja, en daar zitten de ulkes, ze juist over de ulen. Iedereen wat op vakantie heeft, kreeg ik wel zijn ulkje van. Ja, inderdaad, als we met kerst wordt hier, we hebben heel veel kleine kerststalletjes, een kleine overronnig staan. Oh, mag ze ook kerst? Nee, die spaar zo'n beetje. Oh, die spaart geen een beetje. Ja. Oh, dus daar ziet geen week mee bezig geweest om dat allemaal weer op te Nee, dat ruimen. valt reuze mee. Ja? Een paar dagen. Nee, we houden daar een rekstoor voor de deur en laat ik zeggen, opstaan zit er in de 50. Ja. Allemaal verschillende, ja. Dit is een beetje Ja, hobby, dat hè. is ook met begonnen, hè. Ja. Zien dat de dochters? Ja, die kleine dat was jongen, de ja. oudste, ja. Ja. De jongste. Dat is lang geleden, hè. Ja, de oudste wordt nu dit jaar 40, dus dan Dus dat is, 2,5 jaar verschil, ja. Jo. Maar dan zien ze ook wel weer een beetje de kleinkinderen in terug. Oh ja, zeker. Sommige mensen meinen dat het de kleinkinderen zijn van die dochter van Klemmen. Ja. Ja, lieke veel, ja. Ja, die liep inderdaad veel bij.
Ja. Goh, en dan wie oud is dit huis? Ja, dit stuk waar we nu zitten, dat is in 1954 opnieuw opgebouwd. Maar toen als staal, hè, en dan heeft het 84, 81 hebben we gebouwd, dus toen is het eigenlijk woonhuis gekomen. Het was eigenlijk één stuk met het andere huis hier, dat was een oud huis. Ja. In 1944 is het afgebrand in januari. Het Ganshuis. En er was nog een dijkkant, er was nog een boerderie aan, met ook deels vakwerk. En dat is toen afgebrand. Een hele strenge winter was, toen vroeg het minstens 20 graden. Kwam de brandweer blussen en ja, dat was over de trap, dat was één ijsbaan. De brandweerlui die moesten zich de kwartier die aan de overkant bij de buren gaan warmen, want dat was niet vol te houden. En ze houden niks mee. Al verbrand. Al verbrand. Ja, baby, hè. En wie is die brand ontstaan? Er zijn twee versies, maar hierneven woonden dan een tan en onkvormig. En ja, dat waren allemaal boeren hier, kleinboeren. Ja. En die houden dan werken met beggen. Die moesten in warmtelamp, omdat het zo koud was. Ja. Ze menen dat er een kortsluiting is gekomen. Maar er is ook een versie die zegt, hier worden de poorten aan de voorkant. En wie dat was onder die poorten, daar was zo'n reeks, hoe de katten onder doorkoes en zo gaat. En die komen, toen was het nog in de tijd dat de minen open waren. En dan komen de lui, de mijnwerkers, die wonen op Schuler. En die worden op Sup met de bus uitgelaten. En dan pakken die door de fiets, stoken zich een sigaret op. En die komen hier langs. En de sigaret op, weet je dat dan ging vreugde. Misschien? Wordt een helle wind, dus... Maar de kinderen niet zeggen het ene of het ander, zijn ze nooit achter gekomen. Ja, ik word om 3 weken oud, ja. Ja, dat is zich wakker wordt, dan moest je voetweren. Gewoon een 7-maands babytje. En toen, dus ik ben eigenlijk toen het brandalarm geweest? Ja, dat is meer wel, ja. Je hebt eigenlijk toen als je had, in feite wel, ja. Ja, dat is echt zo. Ik was 7 maanden kind en toen, de man moest me dan vaak voeden en dat was dan in die nacht. En die deed, wat ergens is goed kijken en ja, stond het huis in brand. Oh, niks meer, geen kleiertjes, niks meer, hè. En toen? Ziet je toen opgevangen? Ja, in eerste instantie naar de overburen. Hè. En toen zijn we weer inderdaad bij een brovende man op Sup aan de rotonde daar woonde die. En daar was ook mijn man vandaan. Daar hebben we dus toen een aantal maanden gewoond en zo gaat. En de buren hierneven, volgens mij zijn die toen zelfs in Wels, die hoofdzakelijk familie in Wels wonen, die zijn die kant tijdelijk opgegangen. Ja. Want dat is nog een stuk oude moer van, laat ik zeggen, het oude huis. Ja. Dat is nog een oude man. Oh, en er staat alweer een kasteel. Ja, ik vind die wel heel leuk. Dat zit iets over degene die het maakt. Vrolijke kleuren. Ja, fantasie, creativiteit. Parelhoenders, ja. En, we hebben al veel foto's besproken, maar hier hangen er een paar. Kijk nou toch. Kijk nou toch. Of niet te rooien van binnen te zijn. Nou ja, ja. Dat is een heel klein kerientje. Ja. Maar ook toch zie ik weer gelijkenis in. Met oh, kijk nou toch. En doe was een kleine dikke, hè? Vroeg geboren met 7 mond. Maar kijk in de knieën. Schattig. Och, enig. Ja, die hebben ze moeten bijwerken, dat waren foto. Die waren gevouwen, dat zei er door. Ja. Daar regelde in. Ja. En dan hang je hier in een duister hukje. Och ja. Hoe mooi is dat? Heeft dat ook een beetje van die man overgenomen? Ik weet niet wie het dan met kerst is geweest of zo. Dat is toch ook enorm kan genieten als ze allemaal bijeen is. Ja, dit jaar hebben we het inderdaad anders gedaan. Ze hebben de jongste dochter ook het bedacht voor een gaaienpark te gaan. Dat samen gebruncht. En daar hebben we allemaal abonnementen voor door lekker rondgelopen. Ja, dat de kinderen ook het kunnen doen. Ja, ik vind het wel belangrijk dat we bijeenkomen. Ja. Want toevallig gewoon... En ik ben inderdaad meer een mensenmens, ja, dat was. En toevallig gewoon afgelopen zondag die Fem, dat is dan de oudste dochter van, ook de oudste dochter weer, hè. Die was jurg en dat zijn we dan ook allemaal, hè. Ook die Andrea met de kinderen en de man en dat komt ze bij elkaar, hè. Ja. Jawel.
Ja, en voor wandelen veel en voor hier lekker jatsen, hè. Ja, doe toevallig het gewinkelen. Ja, gewoon voor de fun, hè. En nog zo weer oekes. Ja. Ja. Ja, en dat is van mijn papa. Ik heb altijd in een groeve gewerkt. Ja, want ik zoek Nou, hier die ook groeven, zoek hè. ik ook al een graafmachine. Ja, ja. Ja. Je hebt en dat, ja, miniatuurtjes vandoor. Je hebt altijd een groeve bloemen in Bargenterbliet. Ik weet niet of je het ziet. Als dat je is nu een land. ja. En dan heb je nu een groeve. En dat is nu van het dat is Limburgs wel landschap. Oh, wacht, ja. Ja. Ja, En door het hele gegraven. Hij wordt door 50 de... jaar gewerkt. Ik ben nog. Is Ja. een dat al links? Nee, dat nee, is dat is een Ik heb hem andere. daarachter nog bij die foto's. Nee, dat is een oom. Het is een broer van zijn man. De broer van de man. Daar hebben we ook altijd leuk en veel contact met. Ja. Ja. Ja, en voor lezen, ja, dat is ook te zien. Ja. Hij wordt geleefd en We hebben... hij weer vooral ook herinneringen levend gehaald. Ja.